Deze week in Limbourgeois de opening van een permanente zilverkamer in Bonnefante met unieke ambachtelijke Maastrichtse kunstvoorwerpen uit de 18e eeuw. Maastrichts zilverwerk is internationaal altijd hoog gewaardeerd. Maar het heeft lang geduurd voordat er een permanente expositie van dat Maastrichts zilver zou worden gerealiseerd. Nu is het zover in de zilverkamer van het Bonnefante. Als je naar Maastricht zilver kijkt, dat werd vroeger door internationale verzamelaars gekocht, met name uit België en Frankrijk. Die zagen die zagen de kwaliteit. En die Belgen, die Luik heeft een enorme kwaliteit en heeft een ornamentiek die lijkt op Maastricht. Ja. Dus die Luikse, door heel België waren een aantal hele grote verzamelaars, die kochten Maastricht. Toen ben ik gekomen. Ja. Althans, ik heb ook een aantal mensen geenthousiasmeerd. Als jong merk begonnen met verzamelen. Ja, 16 jaar. Uit Valkenburg. Ja, uit Valkenburg, ja. En ik zat in Maastricht op school. Hoe raak je bevangen door zilver als jongeling? Hè? Daar ben je misschien meer bezig met de disco en op stap gaan. Dat was ik misschien ik heb allebei gedaan. Ik heb allebei gedaan. Mijn ouders waren al een beetje verzamelaars. Die verzamelden Limburgse kunst. Charolais kwam over de vloer en Hanne Kolen. En ik ging mee met mijn vader naar Veilingen en die kocht meubels. En zo heb ik het virus gekregen. En nu heet die tentoonstelling Zilver met Schwung. En die schwung, dat geeft weer dat het Maastrichts zilver echt meer zwierig is. Ja. Hoe kunnen we dat het beste zien? Zijn dat die draaiingen? Dan zijn we hier begonnen. Dat is ook de eye-catcher als je de kamer binnenkomt. Ja. Want Maastricht staat bekend voor die tors, die draaien. Ja, ja. De Belgen noemen het de zweepslag, maar dat heb ik een andere associatie. Ja. Maar draaiing, zoom, tors, zwiering, dat zit gewoon in het typische Maastrichtse zilver. Kan ik het zo ook uitleggen dat zwierig, schwung, dat dan ook een beetje de volksaard en misschien zelfs ook de katholieke cultuur van vroeger was, ten opzichte van de meer sobere Calvinistische cultuur? Eigenlijk wel, want schwung is natuurlijk een internationaal begrip. Dat komt in Duitsland voor, hè? De Weense schwung en de... maar laten we eerlijk zijn, de Maastrichtenaar, we hebben een Burgondische levensinslag, hè? Meer expliciet dan een Nederlander. Ja. En in Nederland zie je het ook met het geloof. De katholiek heeft toch een iets meer... die dans wat meer. En het meeste hiervan komt uit de 18e eeuw? Het meeste wel. Er zijn een paar stukken uit de 17e eeuw, die staan daar. Ja. En ook nog stukken kerkelijk. Maar het meeste is 18e eeuw, dat is de glorietijd geweest, ook van het ambacht. En als je het hebt over waarde, tot hoe hoog kan dat gaan voor een voorwerp? Een uitzonderlijk voorwerp 200.000. Ja. Maar dan heb je de uitschieters. Ja, ja. En kijk, kannen zijn ook kostbaar. En kandelaars, het is een kostbaar verzamelobject. Ja. Voor grote bedragen. Ja, recent waren er wat hedendaagse exposities, maar dit is weer helemaal terug in, ik zal maar zeggen, de oudheid.
Dit is historisch materiaal, veelal 18e eeuw, maar we hebben het wel op een hele hedendaagse manier ingericht. En daarmee slaan we toch een brugje tussen het verleden en het heden. Ja, zilver, daar waren jullie op zich wel al lang mee bezig, maar het was een beetje verspreid, zou ik maar zeggen. Ja, het is een beetje met ups en downs hier in dit museum voor het voetlicht geweest. Dan weer een 10 jaar wel, dan weer 20 jaar niet. En eigenlijk is het zo rond 2015 in een stroomversnelling gekomen. Dat was de tijd dat we een heel mooi stuk wisten te verwerven, de 3 kraantjeskan. Dat is een uniek Maastrichts stuk zilver. En naar aanleiding daarvan, van die aankoop, zijn we in gesprek geraakt met verzamelaars van zilver in Maastricht en omgeving. En hebben we de handen ineen geslagen om samen met hun een geïntegreerde presentatie van het zilver te realiseren, permanent in dit museum. Spreken we hier van TEFAF-kwaliteit? Nou ja, natuurlijk. Ik bedoel, dit is toch ook op de TEFAF geweest? Ja. Dat zijn dingen die natuurlijk heel zeldzaam zijn. Ten eerste is Maastricht eigenlijk heel zeldzaam. En we hebben net gezegd hoeveel zou... Toen zeiden we denken dat misschien wel 75% van het zilver, niet wat er gemaakt is, maar wat er nog is, misschien wel hier staat. En dat is natuurlijk een wonder. Hè? En dat is natuurlijk door een paar mensen, precies wat je ook zegt, die bij elkaar komen. Jeuken de handen niet dat dit niet gekocht kan worden, want u bent wel een handelaar. Hè? Ja, dan ga je kijken, dus wat je hier ziet, als het tevoorschijn komt, dan word je toch wel nerveus. En dan denk je, dat zal een goed stuk zijn voor het museum in Maastricht. En als ze het hebben, zijn er vast verzamelaars. En dat lukt dan ook altijd. Alleen, we zijn nooit de enige. Nee. Dus dat is altijd een gevecht. Maar ik heb de hebbelijkheid of onhebbelijkheid, in het Amsterdams heet dat te makken. Ik ben verliefd op de stukken die te koop zijn, als ik ze heb en als ik ze verkocht heb. Ja. Dus volgens mij zijn deze niet te koop. Deze zijn niet te koop. Nou, dat is ook wel heel belangrijk, want het is toch ook een nationaal eigendom. Het is natuurlijk zo dat de mensen die hier komen, waar kan je dat zien? Je kan misschien bij een collectioneur komen en dan kan je de dingen bekijken. Maar dit is nu open voor iedereen. Dus u hebt zoiets van, komt dat zien, komt dat zien. Letterlijk, helemaal, komt dat zien.